Echt koud buiten, hè? Ja, het is koud buiten. Dan had je ook lekker thuis gebleven, lekker uitrusten. Bleef je niet lekker uitrusten, Lisa? Nee, daar zit niks lekker, niks meer in. Oh. Hij stond al lang zo op zijn hoofd. Maar? Zo, door de kou. Die is ook van jou, toch? Nee. Nee, niet Ik mee. heb mijn wanten niet. Nee, niet mee, nog mee. Nee, niet mee. Ik wil op reis. Ik wil niet mee op reis. Shalom. Hallo op paleis. Ik heb die Zo, je gaat zingen? Ben Ben je aan het zingen en zo? Ja. Ja? Neem je mee. Je mee op reis naar Parijs. Ja. De radio moest nog harder van de week. Voorzichtig, hè, nee? We mogen lekker zitten, joh. Lisa, Waar is hamer? Waar is hamer? Ga je hamer zoeken? waar is je hamer? Nee, hamer. en zo. En waar is je boor? Waar is je boor? Heb je je boor ook nog? Heb je je boor ook nog bij je? Nee, hè? Nee?